Maar laten we beginnen met, zoals de Volkskrant vanochtend zijn krant opende, namelijk Wilders uit op val van minister Leers. De eerste vraag is natuurlijk, is het waar? En de tweede vraag is, als het waar is, wat betekent dat voor de positie van Geert Leers? Dat is trouwens een vraag die ook geldt als het niet waar is. We gaan erover praten met een aantal gasten. Om te beginnen Tovik Dibi, is Kamerlid van GroenLinks. Die was vandaag nog van mening dat er een debat over moest komen in de Tweede Kamer. We horen straks of je dat nog steeds vindt. We praten erover met Wouter van Scharrenburg. Die is... Scherrenburg, die is voorheen redacteur van Den Haag Vandaag. Zeg ik dat goed? Nee. Verslaggever. Oh, is dat Maar verder zit je goed, hoor. Is dat meer? Ja. En Frits Hoefnagel, VVD-prominent. Klopt dat? Volstrekt. Ja. Goed, Tovik Dibi. Er was sprake van dat er een debat over zou komen. Dat zou jij samen met Martijn van Dam van de Partij van de Arbeid aanvragen. De vraag is, nu het kabinet zo nadrukkelijk heeft ontkend dat Wilders uit was op de val van minister Leers, of dat nog zin heeft? Dat is een goede vraag. We hebben uiteindelijk een brief gevraagd. D66 heeft dat gedaan, mijn collega Gerard Schouw. En we kregen per omgaande één zin van de premier waarin stond dat de positie van minister Leers niet besproken is en niet ter discussie staat. Waar we vooral behoefte aan hebben is een debat over de plannen van het kabinet als ze klaar zijn met het katshuis. Elke dag dat het langer duurt, zul je dit soort spelletjes krijgen. En dus zal dit je ook... debat is van de baan, eigenlijk, om even... Nou ja, van de baan. Dit debat komt aan de orde als het kabinet met voorstellen komt. Want immigratie en asiel is onderdeel van de plannen van het kabinet. Ja. Wouter van Scherrenburg, had je het idee vanochtend toen je de Volkskrant opensloeg... nou, je hoeft hem niet eens open te slaan, want het staat gewoon op de voorpagina. Ja, dit zal wel eens kloppen? Of, Ja, ik had geen enkele reden toen ik het las om te denken, dit klopt niet. Punt 1, door de naam van de verslaggevers die erboven staan, die ik allebei al heel lang ken. Ik weet al dat het zeer gedegen journalisten zijn. En zo'n verhaal, zo'n groot verhaal, gooi je niet ongecheckt zomaar even op je voorpagina. Je pakt niet zo breed uit. Plus, wat er natuurlijk ook bij komt, dat Wilders en Leers, dat is gewoon altijd een super ongelukkige combinatie geweest. Ja. En dus ik had geen enkele reden om te twijfelen aan de waarheid van dit verhaal. Dus ik was zeer verbaasd toen er zo ongelooflijk heftig, ook door Wilders zelf, ook op Twitter, werd ontkend dat hier ook maar een spat van waar was. Want wat is dan de mores, Frits Hoefnagel, in Den Haag op het moment dat iets waar is? Mag je het dan als politicus nog ontkennen? Dat zou heel onverstandig zijn, want dan krijg je natuurlijk op een gegeven moment toch het bewijs dat je liegt. Ik denk dat het een kanaar is. Ik had die krant 's morgens nog niet gezien, want ik lees de echte Volkskrant. De Telegraaf. Ja, dus ik denk, leg hem even uit voor de mensen die... dus eigenlijk het eerste wat ik las, was die Twitter van Wilders. Ja, dat was opening Volkskrant over Leers. Is het kanaar van het jaar. Er is geen seconde door wie dan ook over positie Leers gesproken in Katshuis. Ja, en dat was dus al heel vroeg. Je ziet het staan, 6:15 's morgens. Dus het was niet zo dat de heren en dames eerst weer bij elkaar zijn gekomen in het katshuis van hoe zullen we hier eens op reageren. Dat is meteen de reactie van Wilders in dit geval. Kortom, je denkt Ik denk dus dat het een fout is. Ik snap wel wat Wouke zegt. Volkskrant is natuurlijk een betrouwbare krant doorgaans. Het zijn inderdaad 2 journalisten die dat hebben geschreven waar je niet hoeft te twijfelen. Het zijn niet eens stagiaires die niet weten dat je 2 bronnen nodig hebt uit verschillende hoek voordat je zoiets plaatst. Maar het kan natuurlijk toegebeuren dat een journalist op verkeerde bronnen afgaat. Of dat die bron misschien wel verkeerd geïnformeerd is. Henk Krol. Ik denk dat dit echt een kulverhaal is. Henk Krol is hoofdredacteur van de G-krant. Wat denk jij? Nou, wat mij opviel is dat een van de 2 journalisten defensiespecialist is. En dat brengt mij bij de vraag, wie zou dan de bron van deze journalisten geweest zijn? Jij dacht Hans Hille. U zegt het. Ja. Lijkt wel een Matthäus-passie, zegt ja. de Zagers. Maar Zagers, ja. Wat zou het belang zijn van Hans Hille, of in het verlengde daarvan van het CDA, om dat te doen? Zo'n discussie zorgt altijd dat iemand de Zwarte Piet krijgt. En op dit moment is het al gelukt om die Zwarte Piet 1 keer aan Wilders uit te delen. En dat kan misschien wel 2 keer. En dat is in het belang van het CDA. Ja, wat we nu doen is precies wat het kabinet wil. Het doet me heel erg denken aan brood en spelen. In de Romeinse tijd
gaven machthebbers het volk spelen en graan. En dan hielden ze het dom. Een soort van oppervlakkige behoeften lenigen van het volk. En dan vragen wij vervolgens niet meer... maar kabinet, in 2025 hebben we 475.000 tekort in de zorg. Wat gaat u daaraan doen? Of olie raakt op. Moeten we daar misschien niet iets... Dit is wel een hele rare... Dit is wel een hele rare... Het een sluit het ander toch niet uit? Natuurlijk wel. Het kabinet leidt de aandacht met haar immigratieverhaal af... van haar onvermogen om echte maatregelen te nemen waar taboes op liggen. Dus ik begrijp dus nu dat het kabinet heeft ervoor gezorgd dat dit op de voorpagina van de Volkskrant komt. Ik snap wel waarom het niet zo goed gaat met GroenLinks. Nee, dat zeg ik niet. ik zeg dat het kabinet willens en wetens ons voorspiegelt... Je zegt dat het kabinet dit wil. Dat is natuurlijk kul. Want het kabinet wil namelijk helemaal geen verdeeldheid. Het kabinet wil juist eenheid uitstralen. Daarom is dat volstrekt ongeloofwaardig dat dit waar is. Mag ik de zin afmaken? Het kabinet spiegelt ons voor dat een van de grote problemen van Nederland is immigratie. We zijn al vanaf het begin van dit kabinet bezig met het spelletje. Doet hij het of doet hij het niet? Gaat Wilders Leers laten vallen of niet? En elke week is er een nieuwe uitvoering. En van de laatste uitvoering is die van de Volkskrant. Meneer dat doet het kabinet... Nee, laten we daar even realistisch doen. Hoe waarschijnlijk is het? Want dit is echt zo raar gedacht. Hoe waarschijnlijk is het nou dat Wilders, die weet dat het CDA het op dit moment moeilijk heeft om straks, net als alle andere partijen, te moeten gaan uitleggen dat wat er is besproken in het Katshuis, dat deel van het CDA dat wel met hem in zee wilde, onder vuur gaat nemen. Als je dat denkt, dan snap je echt niet zoveel van de politiek. De migratieplannen van het kabinet zijn al mislukt in Europa. Een meerderheid van de EU-lidstaten steunt de plannen niet. Dat betekent dat de missie van Leers al lang is mislukt. Dat wil het kabinet niet. Het kabinet wil niet dat mensen daarachter komen. En dat is waar we... Het staat al weken in iedere krant. Laten we even kijken waar het kabinet... waarom heeft Wilders daar nog niet... Kom op, Jeroen. We gaan even kijken naar al die andere complotten waar het kabinet ook niet wil dat de mensen erachter komen, maar waar we toch achter komen, want we kijken even naar eerdere clashes tussen Wilders en Leers. Als dat niet lukt, dan hebben we in ieder geval wat betreft de PVV een probleem. En als de PVV een probleem heeft, heeft het kabinet ook een probleem. Maar dit was geen goede start. Hier had hij gewoon tegen moeten zijn. En ik vind het ontzettend jammer dat hij dat niet heeft gedaan. En ik hoop dat hij in het vervolg zijn rug wat rechter houdt. Dat principe vind ik een verkeerd principe. Nou, ik heb het misschien verkeerd gezegd. Hier zat hij er even naast en dat is gelukkig hersteld. Nou, hij mag zijn studie af. En daarna moet hij terug. Goed, nou even los van de vraag of de Volkskrant gelijk heeft of niet. Dat blijft toch speculeren uiteindelijk. Is de positie van Leers zwak? Is het zo dat hij op enig moment kan verwachten dat hij moet opstappen? Wouke? Ik denk wel dat het een zwakke positie is. En hij is er zelf ook heel erg van bewust. Van het laatste stuk wat we zagen over Mauro. En dan wat hij gezegd heeft tegen de journalist van Trouw. Stevige taal, hij moet weg, heeft gejokt. Trouwens, de studie klaar is. En je ziet in de Kamer weer iets heel anders gebeuren. Dus je hoort aan de ene kant hele stevige taal. En dan stikt je dat weer in de Kamer. Wat dus absoluut niet spoort met jouw complot... dat hij iedere keer maar weer voor die Wilders buigt. Want Wilders zal met de woorden over Mauro in de Kamer... in ieder geval niet blij zijn geweest wat Leers daar vertelde. Maar weet je, ter verontschuldiging kan ik... Ja, maar ter verontschuldiging voor Leers kun je wel aanvoeren... het is ook een verschrikkelijke portefeuille. Ja. Je doet het nooit goed als je iemand... Niet zonder reden aan begonnen. Nee, het is een portefeuille waar je... beginnen politici aan zoiets? Ik bedoel, ik denk dat Gert Leers na de vernedering in Maastricht... dolblij was dat het land hem riep. Hij heeft er nooit geheim van gemaakt. Hij heel graag altijd naar Den Haag wilde. Dat was toch zijn grootste ideaal. En dan denk je na Maastricht... dan heb je ook niet eens meer je vakantiehuis. Hoe moet ik nou met mijn leven? En dan zeggen ze... Zeg Gert... Kom jij eens even immigratie doen? En hij had natuurlijk moeten zeggen, dat ga ik nooit doen. Maar hij heeft het wel gedaan. Nee, maar het is een hele moeilijke portefeuille. Ik denk dat het ook wel dapper is dat hij het dan wel heeft gedaan. Job Cohen die vond het in de tijd ook een moeilijke portefeuille. Die heeft overigens deze asielwet ingevoerd in de tijd.
Ernst Heers-Ballin van het CDA, Al Bayrak. Als je kijkt naar Mauro, die zagen allemaal geen reden om die jongen te laten blijven. En nu zitten ze niet meer in de regering, maar in de oppositie. En hebben ze opeens een andere mening. En dat maakt het natuurlijk ook voor Leers wel moeilijk dat hij opponenten heeft waarvan hij eigenlijk weet, toen jullie in mijn positie zaten, vonden jullie nog hetzelfde. Maar de vraag was, is zijn positie aan een zijden draadje? Nee, niet aan een zijden draadje. En met dank aan de oppositie wordt die positie ook alleen maar sterker. Want volgens mij is het een hele oude politieke regel dat als je een gezamenlijke vijand hebt, dat je dan nog dichter op elkaar kruipt. Dus met dank aan de heer Dibi en zijn linkse kornuiten is het nu weer gelukt om de mensen in het Katshuis een extra stimulans te geven om er in ieder geval uit te komen. Nou ja, misschien allereerst om Leers ook enigszins tegemoet te komen. Het is de zwaarste portefeuille die een minister op dit moment kan hebben, omdat het een onderwerp is wat Nederland splijt in tweeën. Dus het spreekt voor hem dat hij de verantwoordelijkheid wil nemen om hier iets op te betekenen. Maar dan heb je wel een minister nodig die één lijn trekt. En wat hij doet, is hij wil zowel de minderheid binnen het CDA die tegen samenwerking met de PVV's plezieren en de oppositie plezieren, als wel de PVV. En dat kan niet. Dat is een spagaat die op een gegeven moment breekt. En dat zie je ook. In al deze voorbeelden zie je dat minister Leers A doet. Bijvoorbeeld, hij zei op een gegeven moment, immigratie is ook een verrijking. Vervolgens werd hij in de Kamer ter verantwoording geroepen en moest hij zijn excuses aanbieden. En heeft hij ook zijn excuses aangeboden. Dus het is een minister die, omdat hij zelf steeds zwabbert, zichzelf ook ongeloofwaardig maakt. Dat gaat een keer mis, zegt u dat? Ik zeg dat gaat een keer mis. En dit verhaal komt niet van de oppositie. Het verhaal komt uiteindelijk ergens vanuit het kabinet, vanuit bronnen rondom Leers. Dat gebeurt ook bij Vogelaar. Het wel dus. Het doet me denken aan Ella Vogelaar. Daar zag je ook dat de minister in het vizier kwam van zowel de oppositie als de coalitie. En er gelekt werd om haar heen. En op een gegeven moment was de vraag alleen nog maar, wanneer valt ze? En dat heb je nu ook bij Leers. Er zitten 6 mensen in het Katshuis. Journalistieke regel is dat je 2 bronnen moet hebben. Ja. Er hebben er al 3 ontkend. Dus dan moet hou je er nog 3 over. Nee, want Volkskrant zegt het zijn bronnen dicht bij het Katshuis te komen. En daarom bronnen dicht bij het Katshuis. Ja, dus dan herhaal ik, het kan natuurlijk ook zijn dat die bronnen niet goed geïnformeerd zijn en dat er normaal gesproken wel goed geïnformeerde bronnen zijn en dat ze daarop gaan. Dat vergeet ik nooit over. Vergeet heel even. Dat is helemaal. Wie stelt de vraag? Het is ongeloofwaardig. Vergeet even dat ik denk dat de premier nu heel erg instemmend naar u zit te luisteren, omdat u heel volgzaam de VVD verdedigt. Maar kijk even objectief naar wat er nu aan de hand is. Nee, niks hou. Jij zegt iets wat gewoon niet juist is. Ik zeg, kijk even objectief naar wat er aan de hand is. Objectief staat er in de krant wat wordt ontkend. Laat nou even uitpraten. Het feit dat al zo snel... Wilders heeft zelf gezegd, immigratie en asiel staan ter onderhandeling op tafel in het Katshuis. Dat kan toch niet zonder ook het functioneren van de minister? Waarom? Dus zat jij erbij dan? Zat je erbij? Maar jij ook niet. Jij weet ook net dat je erbij zat. Nee, ik zat er niet bij, maar ik weet wel dat het 7:15 al meteen wordt geflikkerd tussen de kanaar. Misschien is het iets anders. Natuurlijk, het kan best zijn dat het helemaal niet in het Katshuis ter sprake is geweest. Maar het kan net zo goed een soort CDA-spin zijn. Nou ja, dat is wat je buurman net zegt. Precies. Dus, maar het is ook en als je dan... maar dan is het dus ook niet waar. Dan zeg je dus, het is niet waar. Ja, maar weet je, ik zal mijn handen niet voor in het vuur steken of dit wel helemaal klopt of niet helemaal klopt. Ik geloof niet. Ik ook niet. Ik zeg ik vind het ongeloofwaardig. Jij zegt het is een kanaar. Ik weet dat. Ik denk dat het een kanaar is. Er is iemand die zegt dat het geen kanaar is. Laten we daar even naar luisteren. Hij is niet helemaal toevallig ook de hoofdredacteur van de krant. Wij staan vierkant achter het verhaal. We weten het 100% zeker. En we hebben heel goede bronnen ervoor. Die heel dicht bij de onderhandelingen zitten. Wij doen ook groot beroep op het vertrouwen van onze lezers. Maar we zullen het niet beschamen. En wij vinden het belangrijk omdat Leers echt belichaamt wat er wringt in deze coalitie. Wij weten zeker dat we niet gebruikt zijn voor een politiek spelletje. Omdat we zelf hebben gezocht naar dit nieuws. Ze zijn niet gebeld of zo. Maar het is er aan tafel gebeurd tussen die 6 man. En wij weten ook zeker dat onze bronnen geen belanghebbenden zijn. Goed, voorlopig blijft het allemaal speculeren, ook hier aan tafel, of dit verhaal nou klopt of niet. Precies. Feit is dat het er staat, feit is dat er over gesproken wordt. En feit is eigenlijk ook dat zowel de positie van Wilders als de positie van Leers nu even besproken wordt. En zou het raar zijn als Wilders, voordat hij dat Katshuis ingaat, zegt: ik wil het ook over asiel en immigratie hebben. Zou het dan raar zijn dat er ergens op een moment ook gesproken wordt over het functioneren van de minister die daarvoor verantwoordelijk is? Ja. Zou dat raar zijn? Ja, want als daarover gesproken wordt? Ja, want het is volstrekt
volstrekt ongeloofwaardig dat Wilders dat op dit moment doet in de wetenschap dat ze met 3 partijen eruit moeten komen en dat Maxime Verhagen al een heel moeilijk verhaal heeft te vertellen aan zijn achterban. Dus dat is toch nul geloofwaardig dat dat nu gebeurt. Stel nou dat het gaat gewoon ontspannen. Want we zien steeds allerlei beelden dat het ontspannen gaat. Die mensen slaan elkaar op de schouders, zoenen een beetje en wat dan ook. Dat je denkt, ik weet niet of ze wel naar de bloedbank mogen. Maar ondanks dat, zoals ze met elkaar daar omgaan, gaat het in ontspannenheid. Dan is het toch helemaal niet raar dat een keer gezegd wordt, jongens, ik ben helemaal niet zo tevreden met die minister eigenlijk. Kunnen we daar niet wat aan doen? Nou, ik vind dat heel ongeloofwaardig. Er staat zelfs in de krant dat gesuggereerd zou zijn dat dan Opstelten die portefeuille moet overnemen. Dat verstoort dan dus weer het evenwicht wat er is afgesproken bij een formatie tussen hoeveel ministers en hoeveel staatssecretarissen. En bovendien, nogmaals, het CDA heeft straks, net als de VVD, een moeilijk verhaal te vertellen aan de achterban. Een deel van die achterban van het CDA was al niet voor deze gedoogconstructie. Dan ga je toch niet als gedoger juist degene aanvallen die daar nou wel voor waren. Dat is toch niet geloofwaardig? Tenzij je ervan uitgaat dat ook de CDA-achterban helemaal niet zo blij is met Leers. En Leers die de ene keer een mooie woorden roept en zegt immigratiesverrijking, en de andere keer echt snoeiharde taal in de vliegtuig uitslaat. Het kan best zijn dat menig CDA zich zeer ongemakkelijk voelt bij deze minister. Maar wat ze toch niet graag zouden willen is, denk ik, dat hun Leers, dat die door Wilders wordt weggestuurd. Dat zouden ze niet prettig vinden bij het CDA. En als het al een spin zou zijn, en stel dat het een roddel zou zijn, of zelfs een leugen, dan blijft het natuurlijk toch staan dat het niet waar is wat er staat. Dit gespeculeerd voedt echt het cynisme richting de politiek. Want mensen denken, kijk, ze zijn met elkaar bezig in het Haagse en wie heeft wat gezegd of wat dan ook. De Kamerleden die vanmorgen meteen om debat aanvroegen. Dat lijkt mij ook. Omdat de Kamerleden tegen het CDA en de VVD willen zeggen, u heeft alternatieven. U bent niet veroordeeld tot de PVV. Er staan meerdere partijen klaar, ook GroenLinks, om met de VVD en met de CDA... Mag ik dat meteen 2 tweets? Maar wel nieuwe verkiezingen weer. Debat. Wat staat in de Volkskrant? Wat er ook nodig is om de maatregelen te nemen die Nederland nodig heeft, zijn partijen bereid om te doen. Wat de VVD nu doet en wat de CDA doet, is alsof de PVV de enige partij is met wie ze zouden moeten samenwerken. En vervolgens nemen ze de meest kansloze immigratiemaatregelen die ons isoleren in Europa. Er zijn alternatieven. Dit gebeurt nu. Samson heeft al lang aangekondigd, we willen helemaal niks, we willen nieuwe verkiezingen. Het lijkt de Republikeinen in Amerika wel, die zijn ook alleen maar bezig met hoe krijg je Obama weg. Die zijn helemaal niet bezig met beleid. Ook Samson vindt het algemeen belang belangrijker dan het politiek belang. Dat moet hij dan maar eens aantonen. Ik zeg nu, in ieder geval namens GroenLinks, dat het CDA en de VVD alternatieven hebben. Maar met GroenLinks alleen red je dit niet? Er zijn meerdere partijen. D66, ChristenUnie, Partij van de Arbeid. Met D66 erbij red je het ook nog niet. En je zegt nu alleen maar wat je niet wil. Je wilt blijkbaar alleen met de PVV. Die partijen hebben al aan de onderhandelingstafel gezeten. En dat lukte toen niet. Dat lukte toen niet, met name omdat meneer Cohen niet wilde. En meneer Samson die heeft inmiddels gezegd, wij willen nieuwe verkiezingen. En er is nu een enorme recessie. Er is nu een enorme recessie en partijen zeggen nu, Rutte, Verhagen, er zijn alternatieven. Jullie kiezen er zelf voor om met de PVV dit spelletje te spelen en het wantrouwen richting de politiek te vergroten. Waarom praten we over... Vandaag hebben we mbo'ers die verboden worden om stage te lopen in Amsterdam. En minister Kamp gaat vervolgens zeggen, ik ga een rechtszaak aanspannen. Ga je bezighouden met de arbeidsmarkt hervormen. Daar maken mensen zich zorgen om. Ik daag u uit om dan dit kabinet te steunen op al die punten waarvan u zegt dat het goed is dat ze genomen worden. En ik daag u uit om te zeggen, stop met de PVV en kijk naar de alternatieven. Dat durft u niet te zeggen. U zit in de Tweede Kamer, ik niet. Ik wacht uw stemgedrag af. Mijn stemgedrag geldt hooguit op een partijbijeenkomst. Dit was even een tussendebatje. Nog heel even, Henk, net al benoemd als hoofdredacteur. Gaan we er ooit nog achterkomen wat de waarheid is? Dat kan, ooit wel. Er zijn natuurlijk altijd mensen die na zoveel jaren hun dagboeken gaan publiceren. En daar kom je dan heel veel uit te weten. Welke? Maar dat kan lang duren. Ja, voorlopig kom je niet achter. Voorlopig kom je er echt niet achter. En tegen de tijd, zoals Henk zegt, dat het wel openbaar wordt, leven wij dan nog, vinden wij het nog wel interessant. Maar zou je, als je zo'n stuk schrijft en ook publiceert in de verantwoordelijkheid van de hoofdredacteur, waarbij de premier het glashard ontkent, zou je dan niet bronnen moeten hebben die bereid zijn in die situatie zichzelf kenbaar te maken? Ja, maar als iemand die dat heeft gespind of heeft doorgespeeld,
Die zit op gevoelige, belangrijke posten, want dat komt niet van een backbencher vandaan. Die gaan hun vingers daar niet aan branden. Nee, maar dan moet je het misschien ook niet publiceren als ze dat niet zouden willen. Het gaat er hier om dat... Het zijn wel twee journalisten die hun Haagse bronnen... dat wil ik toch wel even echt hier benadrukken... ze lopen daar al zo lang rond. En het zijn... Ron Meerhoff is echt geen journalist, die hoort een verhaaltje. En Theo trouwens ook niet van... oh, wat? Oh, daar moeten we iets mee doen. Dat zijn twee redelijk argwanende journalisten. Het is regentesk. Waarom hebben ze geen wederhoor gevraagd, denk je? Aan wie wederhoor? Nou ja, gewoon aan de mensen die daar in het katshuis zitten. Ja, Zeg, luister eens, wat ik nu hoor. Ja? Misschien hebben ze het geprobeerd. Nee, hebben ze niet geprobeerd. Heb ik niet gelezen, hoor. Philip Remarque. Nou, wat je wel kan zeggen is... afgelopen zaterdag ontkende minister Leers... dat er iets wat in de krant geschreven werd door een luchtvaartjournalist... dat waar was. Vervolgens dook een bandopname op. Vandaag hadden we de commissie Deetman... waarbij Deetman een verslaggever van de NRC verdacht maakte. Nu heb je de premier Verhagen en Wilders... die zeggen dat de Volkskrant liegt. Wat je ziet als mensen dicht bij de waarheid komen... is dat ze shoot the messenger. Dan gaan ze de boodschapper verdacht maken... omdat ze... Maar dat doe jij nu ook, hè? Ja. Nee, ik weet niet wat waar is. Er was vandaag ook een Tweede Kamerlid die van alles en nog wat wist wat niet waar was. Welk Tweede Kamerlid? Van meneer Van Leerdam? Ja, maar zo... Even bij de feiten blijven. Ja, nee, maar wat jij nu doet is precies hetzelfde. Wat jij nu doet het kabinet afleidingsmanoeuvres. Goed. Niet praten. We hebben er nog één. We hebben nog een fantastische afleidingsmanoeuvre. Bijvoorbeeld door te zeggen dat we straks gaan praten over bloeddonoren. En of je ook als actief homoseksueel je bloed mag doneren.